Jeppe, Trollebol, heeft van Sproeten, Joeks en Lol. Geef mich meer die hand en reis met mich door het land. Want in ons Limburgse land je valt van alles te beleven. En doe wets mijn Jeppelintjes leven niet doen even. Jeppe, Tippetop, de bus eine, Sproetenkop. Ik hou van kleurende natuur. Jo, Jeppe, begin nog maar met een nieuw avontuur. Wauw, het is hier prachtig bij dit kasteel. Denk je geen zin, Jeppe? Hier liepen vroeger echte ridders en jonkvrouwen. Hé, kijk eens, een oud boek. En oh, kijk een oude schatkaart. Laat zien. Ach, Jeppelintje, dat is allemaal flauwekul. Ik geloof niet in schatten, dat is gaat voor klein kinderen. Lees liever het ver uit dat oud boek. Dat is goed, Jeppe. Toen ridder Herman Hoen de dolende ridder versloeg, vroeg hij zijn geliefde jonkvrouw Cecilia: Jonkvrouw Cecilia, u bent een schat. Ik heb die dolende ridder van Nederland verslagen. Wilt u nu de mijne worden? Oh Jeppe, wat romantisch. Een dappere ridder die strijdt om de hand van een jonkvrouw. Ach, Jeppelintje, dat is toch allemaal onzin. Ik zou ook om die hand strijden. Weet ze, ik zal eens gewoon kijken in de 18e eeuw. Toen leefden er toch nog ridders, of niet? Hallo meneer, ik ben ridder Jeppe en wij besticht aan. Aangenaam, graaf Lotharis Frans. Wat kan ik voor u betekenen, heer? Tja, dat is een beetje moeilijk uit te leggen. Ik heb in de toekomst een schatkaart gevonden. Weet je, gaat over onderaardse gangen en een verborgen schat? Ach, wat een onzin. U bent in de 18e eeuw en ridders bestaan schon lang niet meer. Mijn overgrootvader is ooit ridder geweest, aber kunt u nu vertrekken? Ik heb geen tijd voor uw dom gezwets. Dom gezwets? Wat tunt ik wel niet? Ik ben al weg, uur. O, schone vrouw, gij hoort bij mij. Ik hou zo veel van u. Nou, beste Arnold Adriaan, dat was knap vals, maar wetstig het over een schat en onderaardse gangen hier in het kasteel. Ik weet alleen dat mijn overgrootvader, ridder Hoen, muntstukken en juwelen van zijn schone Cecilia in een schatkist bewaarde. Maar van onderaardse gangen weet ik niets af, mijn beste kerel. Goedenamiddag. Ik ben ridder Herman Hoen en ik ga strijden voor de hand van mijn geliefde jonkvrouw Cecilia. Als huwelijkscadeau heb ik een kist met muntstukken en de juwelen. Die heb ik gekregen van de hertogin van Brabant als dank voor mijn moed. Maar heer, zijt gij ook een ridder? Ja, natuurlijk. Ik ben ridder Jeppe en ik wil best om die hand van die mooie jonkvrouw Cecilia strijden. Geef hem maar een zwaard en een helm, zoals ze gaat zien. Woe! Pak aan, oneerbare. Ha, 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 ik grijp je. Au! Hé, ridder Hoen, wat tunt je wel niet, manke? Du kannst mich niet pijn doen. Au! Zij uit, man! Au! Au, zij uit, ik heb hier geen zin meer in, hè. Wat tunt je wel niet? Au! Stop! Help!
Jonkvrouwe Cecilia, gij zijt een schone schat. U ziet dat ik die dolende ridder Jeppe heb vernederd en verslagen. Wilt ge nu de mijne worden? Oh ja, ridder Hoen, ik bemin u met geheel mijn hart. Hey Herman, allemaal leuk en aardig, maar wat stig je daar van onderaardse gangen hier in het kasteel? Onderaardse gangen? Nee, daar weet ik niets van. Maar ik vind het wel een goed idee om een onderaardse gang te graven waar ik de kist met muntstukken en juwelen kan bewaren. Ik zal mijn pages en de knechten opdracht geven om te graven. Ha, ridder Hoen, dan heb ik hier een boek en een kaart, zodat ze precies weet hoe ze de gang moest graven en dat ze de later ook terug kunnen vinden. Oh, dank u wel, edele ridder Jeppe. Misschien is het een schrale troost, maar wil een van mijn dienstmeiden wel de uwe worden? Een dienstmeidje voor mij? Wat deunt je wel niet? Ik ga lekker terug naar mijn eigen tijd, naar mijn eigen schatje, naar Jeppelientje. Hoi je nou? Oh, mijn liefste Cecilia. Woe! Hallo Jeppe, ik bedoel redder Jeppe. Heb ze nog dappere redders ontmoet? Ja, Jeppelientje, wie moet ik dat zeggen? Nou, om heel eerlijk te zijn, nee, ik was echt de allerdapperste uur. Oh Jeppe, doe best een held. Maar heb ze wel dat schat gevangen? En wo is dat boek? En die schatkaart? Ja, Jeppelientje, ik heb dat boog en die schatkaart natuurlijk aan ridder Hoen gegeven, zodat hij precies weet waar hij die schat moet begraven en dat we dat terug kunnen vinden. Oh nee. Jeppe, zo fort. De vinger van die onderaardse gang en dat schat natuurlijk nooit. Ach, Jeppelientje, nu denk toch eens goed nou. Wie kunnen ze nu weten hoe ze de gang moeten graven? En één ding weet ik heel zeker. Kasteel Hoensbroek had een lieve en een hele mooie schat gehad. En ze heette Cecilia. Cecilia! Wat dunkt ik wel niet, Jeppe? Ik ben toevallig wel Jeppelientje. Oh, ik dacht dat het echt een schatje was. Ik dacht dat we het aanhouden. Oh ja, wat deunt je wel niet, zeg. Du moest niet zoveel denken, Jeppelientje. Ik heb hier in Limburg heel veel vriendinnetjes wonen.